Hei va joy, San Li vai lo. San Ning King Hong. Dus, Happy New Year. Dan de woorden, een beste wensen voor 2011 in Chinees te zeggen en een goede gezond. De jaar van de tijger is net voorbij. Maar het was een zware tijd. Veel druk, veel activiteiten, veel bezig. Deze keer is het jaar van de konijn die wij binnenkort over 1 dag nog hier zou bereiken. Dat is dan een aandacht voor het meer rustig, kalmer aan te doen en proberen meer diplomatische manier dat te gaan behandelen. Zo zouden wij meer aandacht gaan aanzetten voor het Tai Chi en het Qigong. Bent u geïnteresseerd en vind je dat het bij jou iets staat kloppen, dat je meer aandacht wil zetten over het bewustzijn van het bewustzijn of meer met de ademhaling, please kom to ons. www.leeuwgamen, dat is onze website. En die adres is Sportcentrum De Pijp, Lisie Aanzingstraat nummer 88 in Amsterdam. Je kan ons opbellen. Nou, alvast tot ziens en misschien zie ik je binnenkort in onze school. Tjitje, oké, dank je.